Nu zit lieke nog 30% van de Friezen op het vlug internet. Vooral op het platteland binnen nog een soort trage verbindingen. Lieke hier in Waardwoude bij Yvonne van der Woude. Zij had een projectmanagementbureau speciaal opgericht om flexibel werkje te kennen. Ze is dan ook vaak thuis aan het werk, maar had regelmatig last van een minne internetverbinding. Wij werken veel samen aan projecten. Team is heel belangrijk. En we werken veel dus aan documenten ook. En dat doen wij middels SharePoint. Daarmee kun je documenten gezamenlijk openen en aan werken. Dat is een bedrijfsportal. Dat is allemaal op afstand. Maar dat is natuurlijk de internetverbinding heel erg belangrijk. En dan merk je dus dat het heel traag gaat. Dat je geïrriteerd raakt, dat je wat anders gaat doen. Nevens haar kan de onlist van de glasvezel net een rap genoeg gaan. Een goede verbinding is van groot belang voor haar bedrijf. Thuiswerken, dat is gewoon echt van deze tijd. Dat werkt meer productiviteit in de hand. Dus het is ook veel beter voor Nederland. Want meer mensen kunnen dan aan de slag blijven. Ook vrouwen die kinderen hebben. Je ziet nu dat heel veel moeders die combinatie niet kunnen maken. Omdat ze per se hun kinderen van school moeten houden. Je hebt lunchpauzes. Daar heb ik zelf ook mee te maken. En als je dan tussendoor toch nog wat werk kan doen. Of je telefoon kan raadplegen met e-mail en dergelijke. Dan kun je toch doorgaan met je werk. Om heel Friesland van vlug internet te voorzien, komt de provincie met een eigen netwerkbedrijf. Met daarbij internetaanbieders als KPN, Ziggo en UPC. Provinciale steden maar het plan nog wel goedkeuren.